Wat ben je iemand man? Nou, fietsen Een natuurlijk. beetje een fietsenwerkje, hè? We komen van Snitch. Ben je verdwaald? Nee, we zijn net verdwaald. En waar heb je dat geniale jasje voor? Ja, dat wil ik eens voortgooien, maar het is ook wel blits. Ja, Ja, nou? Ja, weet ik niet, zo 20 jaar oud. dat Dus dacht ja. ik al. Ja. Ja, dat is Maar allemaal ja, het verblikken, is hè? voert, dus dat is lekker altijd. Maar Dan die hebben we heeft hier fris een allemaal, viscompetitie of net? Ik denk het. Weet ik het. Nou, hè? Met de grunnen zou ik weer. Ja, ik ben er zo. Ja, Pad volk. ja. Ik zeg wat, hè? Och, ja, ik vind het nog een zin maar we zijn zo blij dat Jezus net in Friesland geboren is, hè? Want wij hier nog naar Wiesen, wij komen met. dat mij net. Dat mij net zin, hè? Dat wordt u knipt, of net? Ja, dat is ook maar uit. Komt er nou een krek precies in? Ja, dat ben je net. En dan via grauw weer om. En die grauw die weer even aan, want dat schijnt de woordvrouw die schildert. En die. Nou, dat is een dolle met je, Erik. Ja, nee, maar die schoon, maar die Schildert zo prachtig. niet Dat zo kan je prachtig. niet voorstellen. Ja? Maar hebben we boeten om wat? Gezien? Nee, hoe kan je zien hoe je zit? Nou, schilder je. Nee, zo net. Nee. Een mooie Op doek, schilderij. hè? Op doek, hè? Al doek. Doek. Ja, En dan van zeildoek, hè, van de boord. Prachtig. Maar hij is een expositie. Let er maar grauw, op, hè, die dat weet wordt ik heel beroemd. Aukje de Haan. Denk er Aukje maar de op. Haan. Ja, Aukje Die de naam Haan. hebben we onthouden. Ja, onthoud dat maar eens. Ja, kom ook leer. Oké. Nou, we staan er weer op, want we Ja, winnen nog heb ik net. nog reclame voor aan maken? Ja. Ja. Nou, dan goeie rustig. Ja, dankjewel. We rennen elke week, hè? Dus 2 keer in de week gewoon. Dus ja, wij binnenkleden. Ja. Hoe laat staat hem trouwens? 4 voor 8. Ja, een kwartier verzonnen met de bus uiteraard wij. Ja. 4 voor 8 maar we starten. Oh, dat is mooi ticket, hè? Groep 8 zitten wij. Ja, hij zegt goeie. Ik wende je nou aan de slachter zo'n Azense saus hier. Ik zei, nou wil ik een beetje uit zijn dat je erom wendt, wil ik hem toch een keer herinneren. Ja. Dus nou, ik zit nou op Jerry. Ja, dus daar ben ik aan de slachten. Ja, we wennen daar. Heb je erop op een vleet. Wij rennen altijd. Wij rennen de hele winter terug. Elke vreet, ja. Iedereen heeft het hoe de slachten. En ik denk van ja, dan is het weer machtig mooi. Ja. Nou, en het mama kon trainen. En Ja, precies. het is ook weer een sociaal gebeuren. Dat is heel gezellig. Ja. En als je mensen vragen, iedereen heeft wel in. Oh, mijn mama met mij, oh, mijn tante, oh, mijn zus. Oh. Nou, dat leeft die gewoon heel bot in deze omkrieten. En overal, hoe laat is dat? Ja, dat is ook vooral, ja. De bus en Dus ja. wat voor kleren dat doen. Ja. Ja. Wat voor wapen. Ja, wat voor waar werd het, ja. Ik roek het maar net. Nee. Ja, oh. We kunnen hier etenstiet wezen bij Boutje. Ja, daar in de macaroni. Macaroni kleur. En Janke heeft de sapkleren. Oh ja. Ja. Dus je wen je hem? Ja, op slachten en mijn zoon. Dus we zijn hier nu 21 hier. Het is hier lekker rustig, het is hier hartstikke mooi. Nou, dat zie je wel. Nou. En prachtig uitzicht, hè? Ja, mooi uitzicht, ja, daar hou ik wel van. Nou, ja, het is hier heel wie het zien. Nou. En wat gaat er mee? Drinken. Net te volle. Douina is van de zoute droog. En ik zit zelf te denken aan droge was. Extra nemen wij, hé. Droge was en boukjes van het extra. Ja, de extra. En de cola. En de En de cola. Nee. Nou ja, een protte wetter. En brood en al drinken. En eten blauwen, hè? Even Pieter hier. Ik heb er wel zin in hoor, ja, want mij nog haast wel komen. Ik wens je hem een mooie tocht daar. Ja, hartstikke mooi. Ja, Dat is heel snel.